De rare foto. Ah, je bent er. Ik ben blij je te zien. Ik maak zo graag foto's. Jij niet? Het is prachtig. Zeg, Paco, heb jij Lola gezien? Oh, ik geloof dat ze naar haar kamer is. Hij is helemaal weg van zijn nieuwe toestel. Ik ben prinses Lola. Hallo. Paco en Nookie hebben mij nog nooit zo verkleed gezien. Kom je met me mee? We gaan ze verrassen. Wow. Wauw, wat een deftige dame. Paco, kom kijken naar Lola. Hm. Als wat ben je verkleed? Je mag eens rijden. Hm. Ah ja, dat is het. Ik weet het. Maar ik niet. Vooruit, zeg het me nu. Want ik geef het op. Kom aan, zo is helemaal niet leuk. Je moet het maar zelf vragen, Paco. Weet jij het? Kom, zeg het me. Wat zeg je? Hem niks in fluisteren, hè? En Paco? Ja, ik weet het. Je bent verkleed als... een frisse fles. Een prinses. Je hebt niet begrepen wat er werd gefluisterd. Ah ja, onze prinses. Dat zei ik toch? Hé, ik neem een foto van jou. Een foto, dat is toverkunst. Je drukt op een knopje en ploef. Plots stopt de tijd. Ben je klaar? Ziezo. Let op, Lola. En nu mooi lachen. Niet meer bewegen. Ah? Huh? Het is goed, Lola. Paco heeft zijn foto genomen. Je mag bewegen. Houdt ze voor de gek of zo? Wacht, ik zal haar kietelen. Daar heeft ze een hekel aan. Oh, alles wat op de foto staat, staat stil. Kijk eens naar Bubbels en het lieve heersbeestje. Het is verstijfd in volle vlucht. En wat gaan we nu doen om Lola te bevrijden? Ze is een standbeeld geworden. Paco, dat is vreemd. Op de foto ontbreekt er een blauwe vaas op de schoorsteen. Oh ja? En wat doet dat rode kussen daar op de zetel? Ik begrijp het. Er staan fouten op de foto. Tuurlijk. Om Bubbels weer te zien duiken en Lola te zien bewegen, moeten we de fouten vinden. En alles komt in orde. Help je ons? We rekenen op je. Goed. Dus, we hadden de vaas op de schoorsteen. Het rode kussen, dat zijn er al twee. Zie je er nog? Hoezo? De lampenkap? Aba ja. Kijk, Paco. De lampenkap. Op de foto is ze rond en niet driehoekig. Dat zijn er drie. Haha. Help je me om de boeken te tellen op het rek? Het zijn er precies meer. 1, 2, 3, 4. En nu op de foto. 1, 2, 3, 4, 5. Nog een fout gevonden. Lola beweegt nog niet. Weet je zeker dat we haar op die manier kunnen redden? Dan moet er nog een fout zijn. Zeg, je helpt ons toch nog, hè? We kunnen Lola toch zo niet laten? We moeten overal goed kijken. Heb je nog iets gezien? Hoezo? Waar? Daar? Hè? Oh ja, je hebt gelijk. Kijk naar Lola. Op de foto staan er sterren op haar kleed. Geen bloemen. Dat was de vijfde fout. Lukt het, Paco? Nam je een foto? Lola, wat zijn we blij dat je weer beweegt. Maar waarom? Laat je niet de foto nog zien? Hij is mislukt. Ik heb hem gewist. Goed, dan maken we een andere. Nee, wat ik wil zeggen, die foto is niet nodig. Je bent prachtig verkleed. Geloof ons maar zonder foto. Ja, Lola, je bent de allermooiste prinses die er bestaat. Is het niet?